Zo, daar gaan we weer. Kwartfinale tijd. Tennis gewoon aan. En werk vandaag. Yeah, baby. Ah, ja. Zeker. Ja, onderheen. Kom aan, hè. Ja, check. Fijne wedstrijd. Zo. Dennis. Leuk toernooi, jong. Dankjewel, jong. Wie zit daar? Ja, ook, ja. Heren. Ga je maar filmen met de Dat had ik, Anne, moet je niet? Kijk nog eens, wat was dat zeggen? Goed zo, jongen. Dankjewel, boys. Even kijken, ik heb er 6 in mijn tas. Die had het gedaan, ja. Kevin, Dankjewel. Nou, smakelijk het allemaal. Proost, op de brandweidse en het tennissen.